zijn net terug van de veiling. We hebben speciaal voor een klant die jarig is, hebben we hele mooie Altenhof opgehaald. In 6 kleuren. En deze hebben allemaal ontzettende kekke, gave, vrolijke kleuren. Ik ga het jullie even laten zien, want die worden speciaal in een hoesje aangeleverd. En dat doen ze natuurlijk voor het vervoer, zodat ze niet kapot kunnen stoten onderweg. We doen dat zelf ook pas bij de klant zo openmaken. Dat ze dan mooi uitkomen. Want dat maakt nogal een verschilletje natuurlijk. Kijk hoe cool ze dan worden. Echt bizar. Zo mooi. En groot. Helemaal onwijs gaaf. Ik zal even al jullie kleuren even laten tonen. Moet je natuurlijk heel voorzichtig doen. Van beneden naar boven. Zodat je denkt oké. Volgens mij heb ik nu de 6 kleuren. Helemaal vrolijk. Echt waanzinnig. Zo lekkere dikke knoppen. Deze staan echt soms wel 2-3 weken. Vooral als je hem soms wat korter maakt. Of je begint lang en je maakt hem wat korter. Ik heb zelf ook hele mooie thuis staan. Kijk deze. Die zijn nu ruim 2 weken oud. Dus als je het op een kort vaasje doet, staan ze echt super lang. Onwijs leuk. Dus dit is toch heel erg vrolijk en gezellig. En het staat lang. Dus dat is echt fijn met dit mooie weer. I'll lead us home, yeah, I'll lead us. Можливість 51 троянда лише 1500 гривень. Колір на вибір.